Bij oefening 2 is de bedoeling dat alle challenge bags naar de overkant gaan. Eventueel zou je bij een groepje die bestaat uit alleen maar dames de 20 en de 16 kilo achterwege kunnen laten. We zakken naar de overkant, daar wordt hij neergezet en dan kun je in de rechte lijn weer terugkomen. Ik doe er even een paar voor. Als alle zakken aan de andere kant zijn, begin je gewoon vanaf de andere kant, ga je weer terug. De volgende groep gaat gewoon door. Als er nog een aantal zakken liggen, gaat de volgende groep gewoon door. Eerst met die zakken naar de overkant te brengen en vandaar dan vanaf de overkant hetzelfde in slalom weer terug en dan zakken weer daar neerzetten.